Dan ons hoofdverhaal van vandaag. Groenland. Want dat is al een paar maanden wereldnieuws. En dat komt natuurlijk door deze meneer. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. If you choose, we welcome you into the United States of America. We need it really for international world security. And I think we're going to get it. One way or the other, we're going to get it. Ja, de mensen daar moeten lachen, want dit zou wel eens een heel grappige genocide kunnen worden. Maar Trump wil Groenland dus hebben en hij meent het. Greenland. What is your vision for the potential annexation? Well, I think it'll happen. And I'm just thinking, I didn't give it much thought before, but I'm sitting with a man that could be very instrumental. Oh, oké, hij zit met iemand die hem kan helpen om Groenland te annexeren. Nou, wie zou dat zijn? De minister van Defensie? Rambo? Wiki de Viking? Even zien wie. So, when it comes to Greenland, yes or no, German US, and we keep that outside for immediate discussion because I don't want to break NATO in that. Rutte dus. Oké, nou, de NAVO heeft er dus geen zin in, maar Trump meent het wel echt. Hij wil Groenland annexeren. Wauw, dit is best schokkend, het is krankzinnig en ook een klein beetje grappig. Oftewel, het ideale recept voor... Duik Donderdag. En ik heb mijn jasje uitgetrokken, maar ik heb daar eigenlijk al meteen weer spijt van, want we duiken vol in de ijskoude sneeuw van Groenland. Ja, Trump wil dat dus annexeren en dat klinkt als een gestoord plan, maar waarom wil hij het nou zo graag? En is het misschien minder gestoord dan het lijkt? Dat gaan we allemaal uitzoeken, maar eerst even de basics. Groenland is het grootste eiland ter wereld. Het is groter dan Frankrijk, Duitsland, het Verenigd Koninkrijk, Ierland, Portugal, Zwitserland, Oostenrijk, Nederland en België bij elkaar. Hoe weet ik dat? Nou, kijk, hier zie je dat het past. Is het gezellig, toch? Ik zie alleen Corsica ligt in het water. Zo, koud. Nou, het is dus krankzinnig groot, terwijl er maar 56.000 mensen wonen. Dat zijn voornamelijk Inuit en die wonen zo'n beetje allemaal langs de kust. Dus het is een eiland ter grootte van half Europa met het inwonertal van de gemeente Rijswijk. En net als in Rijswijk leven ze in Groenland nog heel traditioneel. Dat ontdekte het programma 3 op reis toen ze daar een keer gingen kijken. We zijn onderweg naar Kitwarsut en dat is een klein eilandje verderop. Daar leven de mensen nog helemaal traditioneel. Ik word ontvangen door Inar, die hier al zijn hele leven woont. Hallo. Mienke, nice to meet you. Ja, dit is dus het hele dorp. Wacht even. Traditioneel? Er zit gewoon een gast met zijn dikke pens voor de tv. Daar heb je dan 60 uur voor gereisd. Maar het klopt wel. In Groenland hebben ze best een ouderwetse manier van leven. Want de belangrijkste inkomstenbronnen, dat zijn de visserij en de jacht. En ik zeg expres niet waar ze dan op jagen. Probeer daar maar niet aan te denken. En als je dat per ongeluk toch doet, bedenk dan maar, er zijn vast ook onsympathieke zeehondjes. Dus, Groenland is aan de ene kant nog wat primitief, maar mensen hebben ook flatscreens, net als wij. Hoe komt dat? Nou, dat heeft ermee te maken dat Groenland is gekoloniseerd door Denemarken. What the fuck, hoezo mogen zij nog wel... Nee, niet de goede mindset, nee. Groenland is dus van Denemarken. Het is een gekke situatie, lang verhaal. Ik doe even een heel korte versie. Kijk, dit is Erik de Rode. En hij was een viking. Niet alleen viking natuurlijk, hij was ook vader, echtgenoot, thuiskok, dagvoorzitter, Vitesse-fan... en vast nog veel meer, maar toch vooral viking. Nou, rond het jaar 1000 kwam hij in Groenland aan. En toen was daar nog vrijwel niemand. Er was wel één schilder, zo te zien. Die stond hem blijkbaar op te wachten. Zo. Nog 1 keer aankomen varen, jongens, dan heb ik hem. Nou, en hij, Erik de Rode, heeft die totaal misplaatste naam Groenland ook bedacht. Mogelijk omdat hij andere mensen wilde overhalen om ook die kant op te komen. Een beetje dezelfde tactiek als Nieuw Lekkerland heeft. Trap er niet in, mensen! Maar de vikingen trapten er wel in, want die kwamen allemaal naar Groenland. Maar na een tijdje hoorde niemand meer iets van die vikingen. Geen brieven, geen appjes, niks. En het was een andere tijd. Mensen waren niet snel bezorgd, maar begin 18e eeuw hadden ze al 300 jaar niks meer van die vikingen gehoord. En toen zijn de Denen toch maar eens gaan kijken. En wat vonden ze? Geen vikingen. Die waren allemaal uitgestorven. Maar er woonden wel andere mensen, namelijk Inuit. En toen zei Denemarken, weet je wat? Jullie worden onze kolonie. En sindsdien woedt in Groenland een strijd tussen de traditionele manier van leven van de Inuit en de Deense drang om ze de moderne tijd in te sleuren. Er zijn best wel verschrikkelijke dingen gebeurd daar. In de jaren 50 heeft Denemarken als experiment allemaal Inuit-kinderen weggehaald bij hun families om te proberen om er kleine Denen van te maken.
Dus kijken of ze vanzelf pretentieuze misdaadseries gaan maken, denk ik dan. Ik weet niet wat. En eind jaren 60 was Denemarken bezorgd over de snelle bevolkingsgroei in Groenland. En toen deden ze dit. Kisian immakkaat ratnuukioqarlunga spiraalisersitaavunga. Tassani ikkusuufiinialermanga аллаангиивикками савинникапорнеқарлу аақарниартарлерфинни укиутуллериит qaamatitarmaasa аннернагааангаармаат ариллаанартариақарникуунга атуарфимингаани. Ja, holy shit. Dus ze hebben spiraaltjes bij jonge meisjes ingebracht om de bevolkingsgroei te remmen. Vaak zonder dat die meisjes wisten wat er precies gebeurde. En niet een paar meisjes. Nee, dit gebeurde bij meer dan de helft van de jonge vrouwen. Hier, je ziet dat ook aan het bevolkingscijfer. Dat knikt keihard omlaag. En het was allemaal geheim. Dus niemand wist hoe het kwam. Het is pas 3 jaar geleden duidelijk geworden. Het is nog langer geheim gebleven dan de misstanden op de Prinses Laurentien zorgboerderij. Dat komt volgend jaar pas uit. De Denen hebben zich dus flink misdragen daar. Intussen is wel de levensverwachting van Inuit enorm gestegen. En er zijn nu scholen, ziekenhuizen, supermarkten en er is op Groenland zelfs hoogbouw. We kijken weer even naar 3 op reis in de hoofdstad Nuuk. En ook aan de skyline kan je zien wat voor metropool Nuuk is. Dit parlementsgebouw bijvoorbeeld is het hoogste gebouw van heel Groenland. 43 meter. Dat is toch een schattig wolkenkrabbetje. Ja, het is vet schattig. Kleine correctie, 3 op reis. Dit is niet het parlement. Dit is namelijk het parlement. En dat wolkenkrabbertje van net, dat is een winkelcentrum. Het parlement zit aan de overkant van de straat. Dit doet me ook denken aan die aflevering dat ze bij 3 op reis voor het Witte Huis stonden. Maar kan gebeuren, dat geeft niks. Maar goed, de Denen hebben dus geprobeerd om van Groenland een westers land te maken. En de Groenlanders moesten opeens in steden gaan wonen. Roads, schools, dispensaries arrived at the same time as the consumer society. And with it, unemployment. Drink is hidden behind these curtains to try to reduce consumption, which is creating havoc. Wauw, dit werkt toch niet? Ik ga altijd juist achter zo'n gordijntje kijken, toch? Daarom mag ik ook de H&M niet meer in. Oké, dus die Denen hebben zich misdragen en het gaat daar niet heel erg lekker. Dan denk je, Denemarken, laat Groenland vrij. Maar dat is ingewikkeld. Groenland heeft al zelfbestuur, maar ze zijn nog niet echt een land. Hoe zit dat? Ik vraag dat even aan de gewone man op straat in Groenland. So is Greenland a country or a territory? Today it's an independent country, but it's it's Complicated, dus complicated. Maar Groenland mag er op elk moment voor kiezen om onafhankelijk te worden. En dat zou dus ook best wel graag willen. Kijk maar naar deze peiling. Zou je voor onafhankelijkheid stemmen en dan zegt 56% aap. Beetje kinderachtig denk je dan, neem het serieus, het gaat over je toekomst. Maar aap betekent daar ja. En slechts 28% zegt naga, wat betekent nee. Dus wat houdt ze dan tegen? Ik bedoel, naga heb je, aap kun je krijgen. Maar feit is dat Groenland niet meer kan leven zonder Deense hulp. Ze krijgen elk jaar $500 miljoen van Denemarken en dat is de helft van de Groenlandse begroting. En ze kunnen natuurlijk niet zomaar terug naar hun oude manier van bestaan. De situatie is dus echt ingewikkeld. Groenland is traditioneel en modern tegelijk. Ze horen bij Denemarken, maar ze zijn ook zelfstandig en ze willen onafhankelijk worden, maar eigenlijk kan dat nog niet. Oké, komen we nu bij de vraag: waarom wil Donald Trump dat land hebben? Maakt hij een beetje kans? En wat vinden de Groenlanders? What makes you guys excited about potentially becoming a part of the United States? McDonald's. Oké, dit klinkt veelbelovend voor Trump. Straks meer over de toekomst van Groenland. Maar eerst gaan we er even tussenuit. Tot zo. Blijf kijken. Welkom terug. Hier in de studio. We hebben het over Groenland. En we waren bij de vraag: waarom wil Donald Trump Groenland inlijven? Nou, dit is dus wat hij zelf zegt. But we need it really for international world security. Ja, international world security. En ik dacht eigenlijk dat we daar de Thunderbirds voor hadden. Maar kennelijk heeft Trump daar ook Groenland voor nodig. En een land veroveren voor de wereldvrede klinkt gestoord, maar je kunt het snappen. Je ziet het niet meteen op een wereldkaart, maar als ik hem even zo draai, dan begin je het misschien al te snappen.
Het is een gek kaartje, toch? Het is van boven. En je ziet de aarde eigenlijk nooit van boven. Maar het is wel goed om af en toe even te doen. Hè? Met alles eigenlijk. Ik bedoel, stel, je woont hier. Hè? Heel normaal wooncomplex in Engeland. Maar toen kwam Google Earth en toen bleek het er van boven zo uit te zien. Ja. Het is een hartstikke leuke buurt, maar toch goed om even te weten. Nou, altijd goed. Even van boven kijken. Hoe dan ook, Groenland ligt precies tussen Rusland en Amerika. En daar ligt het natuurlijk al wel een tijdje. Maar vroeger was die hele regio bedekt met ijs. Dat was een soort natuurlijke barrière. Maar nu warmt de aarde op. Dus over een tijdje ligt daar gewoon een stuk open zee tussen twee grootmachten. En de Russen zijn al bezig met de voorbereidingen. They call this space Northern Clover. It's all part of Vladimir Putin's long-term strategy to dominate the Arctic. The Russian army has already deployed coastal defense rockets here and specialized Arctic anti-aircraft systems. Wow, holy shit. Beetje kleine loop heeft dat kanon, maar het is daar natuurlijk heel koud. Oh ja, oké. Dus veiligheid is voor Trump op zich een logische reden om daar in de buurt te willen zitten. Alleen moet je Groenland er ook echt voor annexeren? Nou, daarvan zeggen experts, dat is onzin. De Amerikanen kunnen namelijk al zo'n beetje doen wat ze willen in Groenland. Er mogen Amerikaanse schepen patrouilleren, ze mogen er soldaten heen sturen, er is al een vliegbasis. Echt, als Trump daar een 40 meter hoge sneeuwpop van zichzelf wil bouwen met een kernraket als neus, dan kan dat gewoon. Trouwens, Amerika had ooit 16 militaire bases op Groenland en nu nog maar 1. Maar dat is omdat ze de rest zelf hebben gesloten. En Denemarken heeft al gezegd, als jullie weer meer bases op Groenland willen, dan kan dat. Dus ja, veiligheid is belangrijk, maar daarvoor hoeft Amerika Groenland niet te annexeren. Het is dus gelul van Trump. Maar waarom wil hij het dan? Nou, dan moet je nog even goed luisteren naar wat Trump de Groenlanders belooft. We will keep you safe. We will make you rich, and together we will take Greenland to heights like you have never thought possible before. Ja, het gaat hier om het zinnetje we will make you very rich. En meestal moet je dan uitkijken, alhoewel soms is het echt waar, weet ik inmiddels. Altijd je spam checken, mensen. Maar Trump zegt dus tegen de Groenlanders, ik ga jullie teringrijk maken. En dat heeft hiermee te maken. Greenland's vast mineral reserves include rare earth elements, copper, uranium, zinc, lead, gold, diamonds, and iron ore, amongst others. Some suggest that the island could hold billions of barrels of oil and trillions of cubic feet of natural gas. Ja, of je nou kerncentrales wil bouwen, zonnepanelen, windmolens, batterijen, of je wil gewoon je auto vol tanken, alles waar de wereld op draait, ligt in Groenland. Behalve speed. Ja, toch, mevrouw? Kijk, er liggen overal grondstoffen en door de opwarming kun je er steeds beter bij. Dus daar is heel veel geld mee te verdienen. Er zit in Groenland zeker $4,5 biljoen in de grond. En dat zou ook wel interessant kunnen zijn voor de Groenlanders, want met dat geld zou elke inwoner van Groenland gemakkelijk multimiljonair kunnen zijn. Dan komen ze naar ons toe met hun reisprogramma's. Ja. En dan zouden ze daar weer satire over maken. Nou, heb je daar al 60 uur voor gereisd? Nou, dus dat bedoelt Trump als hij zegt, we will make you rich. Ja, want die mensen die wonen op een goudmijn. Letterlijk. En die grondstoffen zijn voor Amerika ook een manier om strategisch onafhankelijk te worden. Want vooral die zeldzame aardmetalen, die dus nodig zijn voor zo'n beetje alle elektronica, komen nu nog allemaal uit China. En dat is heel onhandig. Kijk, het rare is ook, als je puur opportunistisch kijkt, is het ook een soort van geopolitieke pech dat zo'n grote voorraad onmisbare stofjes nu voor de hele wereld onbereikbaar is, omdat een bevolking ter grootte van Rijswijk langs het randje zit te vissen. En ja, dat is opportunistisch en cynisch. Maar weet je wie er ook opportunistisch en cynisch is? Deze guy. En daarom zegt hij, ik ga die shit gewoon pakken. Maar dan is de vraag, moet die Groenland daarvoor echt hebben? Kan Groenland die grondstoffen niet zelf uit de grond halen en verkopen aan Amerika? Nou, dat is best wel lastig. Ten eerste heb je geologen nodig, ingenieurs, mijnwerkers en vooral heel veel juristen die perfect kunnen uitleggen waarom de makreel opeens naar uranium smaakt. En dat heeft Groenland niet. Er zijn gewoon te weinig mensen om mijnen te runnen. En dat kun je oplossen met arbeidsmigratie. Denk aan Qatar en de Bollenstreek. Maar ja, dat willen de Groenlanders niet. En dat snap ik wel, want hun enige ervaring met buitenlanders is dat ze je dochter steriliseren of voor je flatscreen komen staan. En het tweede probleem is de overheid, want die zitten dus in dit gebouwtje. Die hebben niet de capaciteit om allemaal ingewikkelde contracten met multinationals te sluiten. Dus voor de veiligheid hoeft hij Groenland niet per se te hebben, maar hij wil wel die grondstoffen hebben. Hij heeft al voorgesteld om het land te kopen, maar dat willen de Denen niet.
Nou, binnenvallen kan ook, maar laten we ervan uitgaan dat hij voorlopig niet een NAVO-land gaat binnenvallen. Dus wat er overblijft is slijmen. Hij moet die Groenlanders overhalen om zelf bij Amerika te komen. The incredible people of Greenland. Ja, hij houdt echt van die mensen. Hij heeft zelfs zijn oudste zoon geofferd. Althans, hij heeft hem naar Groenland gestuurd om een soort campagnebijeenkomst te houden waar papa Trump ook nog even inbelde. Dit is Trump Jr. Op bezoek in Groenland. I want to say that it's a very special place. It needs security for itself, but it also needs security very much for the world. Truly mind-blowing. Just people lined up, people wearing MAGA hats. You are right. You guys like that, right? Dat was leuk toch, of niet? Was leuk toch? Ja, wel bijzonder. Ja, vonden mensen... Ja, goed niet. Jullie zijn geen Groenlanders. Wel leuk dat jullie dachten dat ik vroeg of het leuk was. Wel bijzonder hoeveel Trump-fans er zijn. Allemaal van die MAGA-petjes. Maar wat bleek nou? Het waren geen Trump-fans. Het waren daklozen. En Trump Jr. had ze gratis eten beloofd en MAGA-petjes gegeven. Het is een beetje een flauwe truc om daklozen in te huren, maar het werkt altijd. Nog even volhouden, mensen. De hamburgers komen zo. Er komen helemaal geen hamburgers. Er komen echt geen hamburgers. Nou, een paar weken geleden kwam ook vicepresident J.D. Vance met zijn vrouw naar Groenland. Maar er waren nergens fans van Vance. Dus hij sprak voor de zekerheid alleen op de militaire basis. En ook hij begon weer over hoe geweldig de mensen van Groenland zijn. We believe in the self-determination of the population of the people of Greenland. It's a beautiful place. It has incredible people of this incredible, beautiful landmass filled with incredible people. With the people of Greenland, who I think are incredible and have an incredible opportunity here, we respect the self-determination of Greenlanders, excuse me. Ja, of hoe heten die prachtige mensen ook alweer? Maar goed, heeft het charme-offensief van de Amerikanen ook een beetje effect? Zijn de Groenlanders al overtuigd? Nou, sommigen wel. What makes you guys excited about potentially becoming a part of the United States? McDonald's. We want fast food. Ja, het is een gek idee dat als wij ooit nog een land willen annexeren, dat ons grootste wapen de Febo is. Maar oké, zo werkt het. Maar de meeste bewoners denken er toch anders over. We don't want to be part of the United States, but we want to be a country for ourselves. We don't really want to be bought. Welcome. Digger. Die richtig freigeben. What do you feel about Trump? What the stupid human in the world like a Trump? Ja. In Groenland zijn ze ook geen fan. En deze mening heeft bijna iedereen in Groenland. De hele Groenlandse politiek is tegen Trump. En er zijn de afgelopen maand flinke anti-Trump-protesten geweest. Uit een peiling blijkt dat 85% van de Groenlanders geen aap, maar naga zeggen tegen Trump. Ze willen geen onderdeel worden van de VS. Dus we snappen nu waarom Trump Groenland wil hebben. Wie Groenland heeft, wordt heel erg rijk en onafhankelijk van China. Het is dus niet gestoord dat hij het wil. En ik denk ook, stel je voor dat die grondstoffen beschikbaar waren op een ethisch verantwoorde manier, met echt garanties voor mens en natuur, zodat het Westen niet meer afhankelijk is van China voor de energietransitie. Dan zou dat toch fantastisch zijn? Maar ja, Groenland kan het niet zelf uit de grond halen en Denemarken heeft zijn krediet wel een beetje opgebruikt daar. Dus Trump zit helemaal klaar. Maar helaas voor Trump kijken Groenlanders ook tv. Dus die weten dat hij niet te vertrouwen is en dat hij zijn reet afveegt met internationale afspraken. En daarom zeggen ze naga. En ze hebben gelijk. En daarom hebben wij iets leuks om ze daar in Groenland een beetje te helpen en om ze een hart onder de riem te steken. Want de Amerikanen die komen daar met hun MAGA-petjes. Maar ik heb hier petjes met NAGA! Heel veel petjes. Hele doos vol. Je snapt het. En deze prachtige petjes die gaan we opsturen naar de Groenlandse overheid, naar het parlement en een paar naar Nieuw-Lekkerland. Want ik weet nu al wat Trump hierna gaat proberen. Tot zover! En dit was de show. Afleveringen zijn terug te kijken op Videoland, fragmenten op YouTube. Dit was Lubach, ik was Arjen. Veel plezier met je weekend en we zien elkaar maandag.